Denk hier eens over na. We zijn naakt en alleen op deze wereld gekomen en dit is ook hoe we gaan vertrekken. Hier blijven alleen de herinneringen aan wat we waren voor onze vrienden en onze dierbaren. Wat voor herinneringen? Dat hangt van jou af, hè? Daarom lach, speel, huil, geef lessen, leer, maar hou vooral van jezelf en van anderen. Je bent niet geboren om perfect te zijn. Je bent geboren om gelukkig te zijn. Het leven? Het leven is maar 1 dag. En die dag is vandaag. Glimlach. Leef het ten volle. Geniet van wat je hebt en alsjeblieft, stop met je zorgen te maken over wat je niet hebt. Als we komen te overlijden, waar we heen gaan, kunnen we absoluut niets, maar ook niets meenemen. Dus gewoon, pinzee.